Dit is Vincent Jaling. Hey, hoe is het? Vincent praat met planten. Heeft u nog last gehad van die kou van afgelopen weekend? Of beter gezegd, hij luistert naar planten. Goedemorgen, dames. Door goed naar ze te kijken. De plant praat eigenlijk als een soort lampje. Hoe meer licht die aan ons laat zien, hoe slechter die zich voelt. Wij meten fotosynthese. En bij fotosynthese valt er licht op het blad en daar worden suikers van gemaakt waar de plant van groeit en zuurstof wat wij inademen. Maar tijdens dat fotosyntheseproces ontstaat er ook fluorescentie en die fluorescentie, dat meten wij. Dit is een temperatuur- en luchtvochtigheidssensor. Nou, het nadeel momenteel is dat je eigenlijk alleen maar kijkt naar de omgevingsfactoren van de plant. Dus je kijkt alleen naar de temperatuur, de luchtvochtigheid, eigenlijk alles om de plant heen. Maar we kijken eigenlijk niet in de plant. Als een plant een stress heeft, dan zie je pas na een aantal weken dat bijvoorbeeld de bladeren geel worden. Dus er zit een hele erge vertraging in de reactie op de stress en dat wij het kunnen zien. Maar je wil dat eigenlijk dus heel vroeg kunnen monitoren dat er iets gebeurt. En niet wachten totdat de kleur verandert. En met ons apparaat kunnen wij dus visueel maken dat er al stress in de plant zit voordat wij het kunnen zien. Dit zijn twee identieke planten, maar als wij hem nu gaan meten met ons apparaat, zullen we zien dat de planten verschillend zijn, terwijl we dat niet kunnen zien. Als we dus echt gaan kijken naar de fotosynthese, dan zien we dat de rechtse bladeren, sommige zelfs al dood zijn. Nou, en dat zou je niet zeggen als je het dus ziet. Want als je het ziet, ja, zien het top uit. En dat is dus eigenlijk ook het gevaar, dat je een verkeerde beslissing maakt op eigenlijk iets visueels wat niet klopt. Nou, bijvoorbeeld als een tomatenkweker zijn lampen aan laat staan, dan heeft de kweker die zegt altijd, ik zet 16 uur mijn lampen aan. Nou, misschien kan de plant al wel aangeven dat hij na 15 uur genoeg licht heeft gehad. Want dan krijgt hij stress. Dus dan kan je zeggen, nou, het laatste uurtje doen we de lampen uit. En dat bespaart vaak in kassen megawatts aan energie. Wat dus ook weer geld oplevert. Dat maakt het duurzaam. Er komen steeds meer mensen op deze aardbodem. En we moeten daar dus ook steeds meer voedsel voor produceren. En we kunnen wel steeds meer kassen blijven bouwen. Steeds meer bossen omkappen om landbouwgrond van te maken. Maar uiteindelijk willen we ervoor zorgen dat we met dezelfde hoeveelheid vierkante meters meer kunnen produceren. Zodat je eigenlijk die groei van de wereldbevolking op kan vangen. Ik verwacht toch eigenlijk wel dat de komende 5 à 10 jaar veel van dit soort apparaatjes wel blijven hangen, maar dat er eigenlijk een extra module naast komt en dat is dan het meten van de fotosynthese.